Vrijwilligers op fietsroute. Sportactiviteiten voor jeugdleden. Het is vandaag 24 juli. Dit is het Pelemaasjournaal. Het is al eerder vermeld geweest, de fietsvierdaagse Venray heeft dit jaar moeten kampen met wat minder vrijwilligers. Doordat meerdere evenementen en vierdaagse deze week samenvallen, heeft iedereen keuzes moeten maken aan welk evenement ze meededen. Desondanks waren de gele shirts toch overal te vinden op en langs de route. We waren vanmorgen om 8:15 al hier dus, want we moesten wat borden ophangen, controle en een vlag van de fietsvierdaagse. En dan zijn we tot 2 uur zijn we dan hier. Dan kunnen de mensen nog komen vanuit Venray omdat de afstand vrij kort is. Op de stempellocaties komen veelal positieve reacties ten gehore. Nou, de mensen zijn erg tevreden altijd. Ook over het uitzetten van de routes. Doen ze echt wel heel lof, hebben ze daarover. En zijn allemaal enthousiast. Ja, het gaat heel goed. De motivatie om vrijwilliger te zijn is eigenlijk bij iedereen hetzelfde. Nou, het is gewoon leuk werk om te doen, hè. Om die mensen allemaal veilig de weg over te zetten. En dat geeft wel een kick, ja. Ik vind het heel leuk om hier als vrijwilliger te werken. Enthousiasme van andere vrijwilligers vind ik heel leuk. De gezelligheid. En natuurlijk om de kinderen blij te maken vind ik heel erg mooi. De meesten zijn al een poos actief binnen de familie van de fietsvierdaagse. Toch wil de leeftijd niet altijd zeggen hoe lang iemand al meehelpt. Voor mij is het de eerste keer. Ik ben net met pensioen. Ja, en dan weet iedereen jou te vinden. Hè. Iedereen over kun je vrijwilligerswerk doen. Maar ik doe heel lang de truckrun in Horst en in Boxmeer. Dus ik heb mijn verkeersbewijs, of hoe noemen ze dat? Mijn brigadiersbewijs heb ik. En zodoende kwam Jan bij mij uit. Dus... En dit is ons 22e jaar dat wij dat doen op de stempelpost zitten. Kijken, dat zal een keer of 9 zijn, denk ik. 9 jaar. 9 jaar al. Nou. Dus, Nou, ik doe dit nu al 4 jaar en ik heb er eigenlijk heel veel plezier in. En, ik wil er nog wel vaker komen werken, ja. En heb je niet liever zo van ik wil op vakantie? Nou, ik heb nog tijd zat, dus ik kan gewoon ook op vakantie gaan. Dit is maar 4 dagen, dus... Maar gaan jullie liever naar Blanes of naar Italië of zo? Daar heb ik nog tijd zat voor, dat is maar 4 dagen. Of ja, in dit geval doe ik met 2 dagen mee. Ik heb wel druk met mijn werk, maar voor de rest. Normaal doe ik altijd 4 dagen, alle 4. De vrijwilligers hebben dus nog tijd genoeg om op vakantie te gaan. Maar als je je 4 dagen inzet, dan kun je zelf natuurlijk niet mee fietsen. We hebben nou geen tijd voor, hè? Wij moeten de stempelpost bezetten. Dus dat kunnen we niet, nee. Eén ding staat bij debutant Harry voorop. Ja, en toch de veiligheid gaat voor, hè. Dat is het allerbelangrijkste. We moeten op het eind van het festival kunnen zeggen, geen gewonden, niks gebeurd. dat is het fijnste, hè? Dat is het fijnste, ja. Voor de 2016-editie kan er in ieder geval weer op de meeste geteld worden. Ik doe dat ook al 4 jaar. En ik ga gewoon volgend jaar. Ga ik ook gewoon verder, ja. Het is een trend die zich al een paar jaar voortzet. Er lijken steeds minder kinderen te zijn in de gemeente. Afgelopen maand sloot basisschool De Stek om samen met basisschool Maria en Oerlo na de vakantie gefuseerd verder te gaan. Ook voor verenigingen is het lastig om de jongeren aanwas te vinden. Tijdens de woensdag en donderdag van kindervakantiewerk waren verschillende sportverenigingen actief om de kinderen in aanraking te laten komen met hun sport. Ik doe hiermee namens de vereniging om onze club te promoten. We zijn altijd op zoek naar enthousiaste nieuwe jeugdleden. Om die toch binnen te betrekken in de competitie, ook in de vereniging. En het is gewoon heel leuk dat mijn dames van het team die ik train, hun ook hun motivatie laten zien andere kinderen wat handbal is en waarom wij het eigenlijk voor deze sport hebben gekozen. Wij zijn uitgenodigd om mee te doen aan de sportdag voor de jeugd hier. En daar hebben we mee ingestemd. Ja. Ik heb het gevoel voor mezelf wel wat ik zie, want ik train zelf 2 jeugdteams. Dat de groei er wel naartoe is, maar nog niet op de manier hoe wij het eigenlijk willen als club. Er mag wel wat meer groei in komen. Eigenlijk is deze groep kinderen is niet onze doelgroep. Wij zoeken wel jeugdleden, maar dan denken we over 14, 15, 16, 17 jaar. Die richting uit. Maar we doen hier eigenlijk mee niet om te werven, maar gewoon voor de organisatie van het kindervakantiewerk.
We zijn nu op dit moment heel veel bezig met promotie. Zoals hier staan wij dan ook om leden te werven, maar we staan ook bijvoorbeeld op de Koningsdag. Zijn we daar als club om onze club te promoten. En natuurlijk gebruiken we nu heel veel internet. Facebook, Instagram, YouTube hebben we nu, Twitter. Dus we zijn wel bezig met de multimedia om de jonge jeugd binnen te halen. Op de zandvlakte waren vele sporten uitgezet. Voetbal, korfbal, jeu de boule, honkbal en zelfs waterpolo. Toch blijkt het merendeel van de kinderen wel actief met sport bezig te zijn. Welke sport doe jij? Voetbal. Ik doe turnen. Ik zit op voetbal. Ik zit op hockey. Het is geen echte sport, maar ik zit wel op scouting. En waarom zit je dan niet op een sport? Omdat ik zaterdagsmorgens niet zo vaak tijd heb, want dan ga ik meestal naar mijn opa en oma. En dat is wel leuk. Ik zit bij SC IJsselstein en ik ben fan van PSV. En volgend jaar blijf je dan voetballen? Ja, ik blijf voetballen. Nee, ik denk dat ik nog wel eventjes bij hockey blijf. En hoe vaak doe jij hockeyen in de week? 1 keer, maar na de vakantie doe ik 2 keer per week hockeyen. En hoe vaak turn jij? Ja, 1 keer, maar ik wil 2 keer in de week gaan doen. In ieder geval waren de jonge sporters en niet-sporters allemaal actief bezig om een zo goed mogelijk teamresultaat neer te zetten. 3, 2, 1, Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Zaterdagavond is een eerdere editie van de Venray van toen terug te zien. Het volgende journaal is dinsdag om 7 uur. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is er regen te verwachten. Overdag is het met periode droog, maar zal de regen de overhand houden. Het wordt circa 18 graden. Zondag wordt het met 23 graden warmer dan zaterdag en blijft het overwegend droog. Een fijn weekend en heel graag tot de volgende uitzending.